Politiek is zijn lust en zijn leven. Vandaag ontmoet ik Henk de Vree uit Haringsveld-Giessendam. Henk is vooral bekend geworden als raadslid van de lokale partij, de TAP, de Transparante Partij voor Algemeen Belang. Met die partij kwam hij in 2006 in de gemeenteraad van Haringsveld-Giessendam. Die partij haalde toen 15% van de stemmen. Henk is internetondernemer en statenlid van de PVV, de Partij voor de Vrijheid, in de Staten van Zuid-Holland. Henk de Vree is geboren in Rotterdam. Geboren in Rotterdam op 29 januari 1954. Klopt. Hoe ben je opgegroeid? Ja, goed wel, geloof ik. In Overschie. En daar heb ik gewoond tot mijn 11e. Na de tijd in Overschie zijn we verhuisd naar een nieuwbouwwijk. En dat is de Alexanderpolder. En daar moet ik even goed nadenken, hebben we gewoond tot de tijd dat we naar Sliedrecht verhuisden. Dat is weer in de periode daarna. Ik denk dat dat, even terugdenkend, in 1970 moet zijn geweest. Je bent opgegroeid dus in het Rotterdamse. Ja. Om een beeld te krijgen, in wat voor gezin groeide je op? Ik was enigst kind. Dus vader, moeder en ik. En er is nooit verder iemand bijgekomen. Dus ik had in ieder geval alle speelgoed voor mezelf. Een verwend jochie? Nou, nee. Het is moeilijk om dat van jezelf te zeggen. Maar ik geloof niet dat ik echt verwend ben. Wat deden je vader en moeder van beroep? Mijn moeder was huisvrouw, dus die had verder geen baan. En mijn vader die was administrateur, loonadministrateur bij een zandoverslagbedrijf, Oosterwijk in Rotterdam. Ja. Wat was dat voor de tijd dat je opgroeide? Mm-hmm. Wat was dat voor de periode? Was het een crisisperiode? Of was het een... Nee, juist niet. Nee, dat was juist de tijd van de wederopbouw. Ik ben geboren 9 jaar na de oorlog, dus ja, alles kon. Het was booming business. Maar een auto en zo, en een koelkast enzovoorts, dat had je allemaal nog niet. Nee. En een televisie ook niet. Ik kan me nog herinneren dat ik zag dat de televisie naar boven werd gedragen. Toen was ik 3,5, dus kun je nagaan. En dat is eigenlijk zelfs het eerste wat bij mij is blijven hangen van mijn jeugd. Dat de televisie naar 4,5 werd gedragen. Zwart-wit. Ja, zwart-wit. Zo'n hele grote kast nog. Ja, de jaren verliepen zo in Rotterdam. Mm-hmm. Je bent er ook gaan studeren. Ik ben inderdaad in Rotterdam gaan studeren. Uiteraard heel mijn schoolopleiding in Rotterdam en Capelle heb ik dat ook gedaan. Op een gegeven ogenblik ben ik naar de Erasmus gegaan, rechten studeren. Maar dat heb ik niet zo lang volgehouden, want die studie beviel niet. Kon je wel zelf kiezen wat je wilde gaan doen? Wat studie betreft? Ja. Je bedoelt of mijn ouders dat of kozen dat of dat ik dat deed? Ja? Ik heb dat zelf gekozen. Maar ging je Erasmus toe om rechten te gaan studeren afhankelijk? Ja. Ik was op de middelbare school niet een van de beste leerlingen. Dus rechten was een van de overblijvende opties. Dan heb je op zich niet zoveel keuze natuurlijk. Heb je het afgemaakt? Nee, ik heb het niet afgemaakt. Ik heb het 2 jaar gedaan en toen ben ik gaan werken. En dat was mijn eerste baan en dat was bij Bos & Kalis. Ik ben wel weer gaan studeren, maar dat was pas in 1988. Toen ben ik naar de avondschool gegaan, weer in Rotterdam, bij de HES. Was dat. Ja. De Hogeschool voor Economische Studies. Ik zat op dat moment al in de automatisering en ik ben ook automatisering gaan studeren, bedrijfskundige informatica. Hoe verliep je werkzame leven? Ja, goed. Ik ben op de loonadministratie begonnen. Mijn vader heeft gezorgd, want Oosterwijk was op dat moment inmiddels opgekocht door Bos & Kalis, dat ik daar terecht kwam. Ik ben op de loonadministratie begonnen en ben na 2 jaar overgeplaatst naar de boekhouding. Ja. Dat beviel goed. Ja, op zich is het niet schokkend. Opgroeiend, 20er. Op zich best een leuke baan, auto, dat soort dingen. Maar uiteindelijk kwam je in de automatisering terecht. Dat is toch eigenlijk een heel ander vak, of niet? Dat is een heel ander vak. Maar Bos & Kalis ging op een gegeven moment automatiseren. En de werkadministrateur die dat zou gaan verzorgen, die moest naar buitenland. En toen ben ik dat gaan doen. Dus ik ben eigenlijk puur per ongeluk in de automatisering terechtgekomen. En dat was de tijd dat de automatisering een beetje opkwam, denk ik. Ja, we hadden nog van die hele grote machines die nog niet echt leken op de pc's en zo van vandaag. Ja, dat was heel eenvoudig nog allemaal, maar wel vreselijk leuk. Vooral ook omdat het nieuw was natuurlijk. Wat vond je er zo boeiend, hè? Ja, goede vraag. Het trok mij ontzettend. Gewoon wat je ermee kon, dat je de programma's mee kon maken en dat hij ook nog deed wat je dan geprogrammeerd had. Dat was wel leuk. Is het wel eens gigantisch misgelopen? Met automatisering? Ja.
Nee, eigenlijk niet. Nee, het enige wat ik me wel kan herinneren, dat pas... Nooit een enorme crash gehad in het weekend dat je echt meteen er naartoe moest? Nee, in die tijd stonden de computers in het weekend nog gewoon uit. Nee, wat ik me wel kan herinneren, en dat was op zich geen crash. Pas veel later ben ik bij een automatiseringsbedrijf terechtgekomen. En daar had ik mezelf als COBOL-programmeur verkocht. Maar ik kon op dat moment eigenlijk helemaal geen COBOL. Dus dat heb ik later moeten leren. En dat was eigenlijk een van de meest hachelijke perioden in mijn automatiseringsloopbaan. Ja, dan wil ik het hebben over de politiek. Ja. Want daar zal dit verhaal vooral over gaan. Mm-hmm. In 2002 werd je secretaris van het Democratische Platform Nederland. Ja. Wat moet ik me daarbij voorstellen? Het Democratische Platform Nederland was in feite een vervolgproject, zeg maar, na het mislukte project LPF. Ik heb in het bestuur van LPF Zuid-Holland gezeten en wij zijn daar op een gegeven ogenblik uitgestapt. Ja, je weet wel waarschijnlijk dat de LPF een heel hekel bestaan leidde. En ja, we wilden toch door in de politiek en dat hebben we op die manier dus gestalte gegeven via DPN. Je stapte uit de LPF, maar waarom? Ja. Omdat het toch een beetje een zootje was? Of? Het was een zootje. We werden zelfs als bestuur bedreigd door het hoofdbestuur. En ja, op een gegeven ogenblik keken wij zelfs onder onze auto om te kijken of er geen bom of zoiets onder lag. Ja, misschien een beetje paranoïde, maar dat was de sfeer. Het geeft wel de sfeer weer, zoals die bij de LPF bestond. Dus dat was niet leuk. Ja, op een gegeven ogenblik zijn we daar met het hele bestuur uitgestapt. En een deel van het bestuur is dus doorgegaan in wat DPN heette. Ja. DPN, Democratisch Platform Nederland. Ja. En daar staat hier los van de LPF Denktank, waar je ook bij betrokken was. Nou, ik was daar zijlings bij betrokken. Het was de bedoeling dat er een denktank opgezet werd en dan door Martin Fortuyn, die op dat moment als broer van Pim Fortuyn meedeed aan de LPF. Maar ja, dat heeft nooit echt gestalte gekregen. Dus wij waren al vertrokken voordat de denktank ontstond en de denktank heeft ook echt nooit bestaan. Je hebt heel lang al de basis, zeg maar, in Harnieschot-Giessendam, daar woon je. Ja. Prachtig dorp, maar op een gegeven moment ging het met de OCB toch niet zo zoals het moest gaan. Je begon de OZB-nee-actie. Ja, dat was in 2004. De OZB zou met, even denken, meer dan 60% worden verhoogd. 85% zelfs. Dat vonden wij best wel veel. Ja. En daarom zijn we in protest gekomen. Inclusief een handtekeningenactie. Ja, dat was eigenlijk best wel heel goed en leuk om te doen. Was dat eigenlijk het begin van de lokale politiek een beetje? Volgens de toenmalige burgemeester Noordergraaf wel. Die zei tegen mij van, volgens mij meneer De Vree, dat kon hij zo op een statige manier zeggen, komt u nog wel eens in de lokale politiek terecht? Toen heb ik een beetje meewarig aangekeken, want ik geloofde dat eigenlijk niet zo. Nee. Maar het gebeurde uiteindelijk wel. Dat is een van de weinige dingen waar Noordergraaf echt gelijk in kreeg, denk ik. Ja, volgens mij wel, ja. Dit had hij goed ingezien, dus dat pleit weer voor hem. Ja. Je ging uiteindelijk inderdaad in de lokale politiek. Je kwam in 2006 in de gemeenteraad zelfs, voor de lokale partij, de TAP, de Transparante Partij voor Algemeen Belang. Werd je daarvoor gevraagd? Nee. Hoe ging dat? Nee. In 2005 was de eigenaar van een website die Hartnixveld heette. Mark van Dijk, heel goed. En die schreef een mailtje van ga je nog iets doen met plaatselijke politiek? En toen zei ik van ja, Gert, eigenlijk ben ik dat niet van plan. Ik zit niet meer in de lokale partij. Dat zat ik op dat moment ook niet. Ja, het was een tijd waarin het niet goed ging met Harnieschot-Giessendam. Nee. En waarin de bevolking een beetje in opstand kwam. Ja, echt in opstand komen ze in Nederland volgens mij niet gauw. Nee, maar goed, ze verzetten zich wel tegen de lokale politiek. Er was wel verzet tegen de lokale politiek. Je had immers de OZB-nee-actie gehad in 2004. En ik heb dat mailtje doorgestuurd naar de TAP. En dat was op dat moment nog Pauline van Dijk. En ja, ik heb wel tegen Mark gezegd van joh, als er nou iets ontstaat, plaatselijk, geef me dan even een seintje. Want ja, ergens bekruipt me toch wel het gevoel dat ik mee moet doen. Dan wil ik wel meedoen. Ja. En zo kwamen wij dus aan de keukentafel van Pauline van Dijk. Ja, je bent uiteindelijk in de politiek gegaan, in de gemeenteraad. Mm-hmm. Dat kost best wel veel tijd. Je bent getrouwd, je hebt een zoon. Wat betekent dat voor je gezin? Ja, dat betekent in ieder geval dat ik 's avonds heel veel weg was. Dus ja, ik werk van huis uit. Dat maakt het natuurlijk wat makkelijker voor mijn vrouw, want dan ziet ze me overdag. En misschien is ze zelfs wel blij natuurlijk dat ik 's avonds weg ben.
S'avonds ben je heel vaak weg voor de politiek en zaterdags ook nog wel. Ja, dat was al lokaal, maar daar komen we straks over te spreken. Maar dat was ook, en het is ook in de provinciale politiek zo. Dat is alleen maar erger, ja, want dan ben ik ook vaak overdag weg. Wij delen ijsjes uit, 2000 zelfs. Dat zijn raketjes. En waarom raketjes? Vanwege het feit dat ons ledenaantal als een raket omhoog is geschoten. TAP durft te zeggen wat andere partijen alleen maar durven te denken. TAP is nu een professionele organisatie. De komende 4 jaar komen we meer dan ooit op voor de inwoners van Hardingsveld-Giessendam. Wat wilde je eigenlijk bereiken in die plaatselijke politiek? Om de situatie in Hardingsveld, onder andere financieel, te verbeteren. Die was heel slecht op dat ogenblik. En je rekende jezelf tot een financieel expert? Nou, dat klinkt een beetje arrogant, maar ik had het idee dat ik er toch wel meer verstand van had dan de plaatselijke politiek. En volgens mij is dat ook niet zo moeilijk om er meer verstand van te hebben. Ja, in 2010 was het zelfs nog zo dat als de TAP mee zou gaan regeren, tussen aanhalingstekens, dus in het college zou komen, dan zou jij worden voorgedragen als wethouder financiën. Dat klopt, ja. Maar dat mocht niet zo zijn. Want er waren een aantal partijen die aan de toenmalige wethouder vasthielden. Het werd uiteindelijk niks met mij als wethouder. Ik werd nooit wethouder. Ja, er werd door de TAP gezegd, er werd een blok gevormd door de SGP en de ChristenUnie. Ja. Was dat ook zo? Ja, dat was zo. De ChristenUnie stelde als eis dat Theo Boerman weer wethouder financiën zou worden. Ja, als dat blok gevormd wordt, dat is al 7 zetels, dan heb je toch een probleem natuurlijk. Ja. We kunnen nu wel even een aantal jaar later weer klappen uit zo'n overleg. Ja. Want dat overleg liep niet gemakkelijk. Kun je daar wat over zeggen? De onderhandelingen. Onderhandelingen? Nee, op een gegeven ogenblik loop je toch tegen een muur op. En beginnen ze ook achter je rug om met elkaar te overleggen en vormen ze een coalitie. Dat is eigenlijk in het kort de uitkomst van het overleg. Ja, had de TAP gewoon niet vast moeten houden van, wij hebben nu voldoende zetels, want in 2010 haalden jullie 5 zetels. Ja. Van 2 naar 5. Ja. Had de TAP niet gewoon moeten zeggen van, moet je luisteren, je kan doen en laten wat je wil, maar wij gaan regeren. Wij komen in het college. Nou ja, als je 17 zetels hebt inderdaad en je hebt zelf als partij 5 zetels, dan heb je toch andere mensen nodig om mee te doen. En die andere mensen vonden wij niet, behalve in het CDA en de Partij van de Arbeid. Maar ja, die wilden uiteindelijk ook niet met ons in zee. Maar waarom wilden ze dat niet? Het CDA heeft het langst volgehouden dat ze met ons in zee wilden. En ik denk dat dat ook werkelijk hun bedoeling was. De Partij van de Arbeid is op een gegeven moment toch in de richting van ChristenUnie-SGP gekropen. En dan ben je zo'n partij kwijt. En met het CDA samen zouden we 7 zetels hebben gehad. Nou, dat is niet voldoende natuurlijk om een coalitie te vormen. Hoe kijk je op die tijd terug? Oei. Best wel spannend, want het is natuurlijk heel nieuw. Aan de andere kant denk ik niet dat het erg is dat het toen mislukt is. Waarom niet? Als je ziet wat voor problemen er nu zijn met Hardingsveld, denk ik dat wij daar als TAP ook best mede het slachtoffer van hadden kunnen zijn. Maar goed, meepraten vanuit het college is natuurlijk altijd beter dan in de oppositierol zitten. Dat klopt, maar je moet dan op dat moment ook andere partijen mee hebben die wat willen bereiken. En ik ben stellig van mening dat dat niet zo was. En dat zou op dit moment nog steeds niet zo zijn. Maar goed, er zijn wel een paar dingen gebeurd. Ik noem 1 ding, de Peulenlaan perikelen, de bomen die werden gekapt. Ja, maar had het over de TAP gebeurd? Nee, denk het niet. Nee. Ja, meer kan ik niet zeggen natuurlijk wat dat betreft. Nee. De lokale politiek, daar heb je toch een groot aantal jaren in gezeten. Wat heb je daarvan geleerd? Nou, in ieder geval, hoe politiek werkt, dat is natuurlijk niet onbelangrijk. Het is een goede leerschool. Het is een goede basis. Het is een goede basis. Daarvoor had ik nog nooit echt in de politiek gezeten. Als je bestuurslid bent van LPF Zuid-Holland, ja, dan is dat niet echt politiek natuurlijk. Je hoeft geen politiek te bedrijven. Dus het was een super basis. Dat absoluut. Ja. Wat is je altijd uit die tijd bijgebleven? Wat herinner je nog het beste? Een van de dingen die me bijgebleven is dat Bernard en ik werden toegesproken op de parkeerplaats hoe we het vooral niet moesten doen. Door wie? Dat we ons
Onder andere door Jaap Tromp van de VVD, maar ook door andere partijen, SGP en zo. Van zo gedragen je niet en dat hoort hier zo niet in Hardingsveld. Dat moeten jullie uit je hoofd laten. Ja, dat is natuurlijk heel absurd eigenlijk als je erover nadenkt. Dus de oude politiek, zeg maar, sprak jullie toe? Ja, en niet in de raadzaal, want dat durfden ze kennelijk niet. Zeker als de pers bij was niet, maar op de parkeerplaats wel. Absurd als je erover nadenkt. Echt heel absurd. Hoe werden jullie ontvangen door de bevolking? Ja, goed, heel goed. En als er weer iets gebeurde wat belangrijk was, en er gebeurden zo belangrijke dingen, dan spraken ze ook aan op straat. Ze zwaaiden, er werd getoeterd, gebeld enzovoort. Duimen opgestoken. Dus ja, dat was wild enthousiast. Ja. Is de TAP nog steeds populair? Volgens mij wel, ja. Ik ben er nu minder bij betrokken natuurlijk. Maar mijn indruk is dat de TAP nog steeds heel populair is. Kan je ook begrijpen dat veel burgers politiek totaal niet zien zitten? Ja, vooral ook omdat ze verwachten dat er heel snel iets zal veranderen. En de praktijk is dat het of jaren duurt of dat er per saldo niks gebeurt. Ja. De afstand tussen de politiek en de inwoners, burgers vind ik altijd zo'n beladen woord, is natuurlijk heel groot. Ja. En ze komen ook niet echt spontaan kijken in het gemeentehuis, hè? Ik bedoel, je denkt daar als burger denk ik minder aan. Ja, op het moment dat er iets is wat ze echt direct raakt, dan komen de mensen wel. Maar dat is lang niet altijd het geval. Dus die betrokkenheid met die politiek is razend klein. Je zit nu in de Statenfractie voor de PVV, de Partij voor de Vrijheid. Ja. Was je de lokale politiek een beetje ontgroeid? Ja, misschien wel. Eigenlijk vond ik dat ik een beetje in een kleuterklas zat. Dat klinkt misschien negatief, maar ja, dat is gewoon mijn gevoel. En ja, ik ben te oud geworden, denk ik, voor een kleuterklas. Dus ik had het niet meer zo naar mijn zin. Maar goed, dan kun je ook voor het CDA of de VVD in de Provinciale Staten gaan. Nou ja, of dan kies je voor de Partij van Wilders. Ja, omdat dat mijn voorkeur heeft. Ik zit niet zo te wachten op de oude politiek in de vorm van de VVD en het CDA. Maar waarom de PVV van Wilders? Omdat, en ik denk dat eigenlijk het makkelijkste is om die verklaring te geven. Heb je een hekel aan Europa en een hekel aan Marokkanen? Ik heb geen hekel aan Marokkanen. Wel een hekel aan Europa. De PVV ligt eigenlijk voor mij het meeste in het verlengde van de LPF. En ja, dat is de stroming, de politieke stroming, waarbij ik me het meeste thuis voel. Is er al een moment geweest dat je dacht van, zit ik wel goed bij deze partij? Nee. Helemaal niet. Dat is een heel kort antwoord. Geen enkel moment is er geweest dat ik dat heb gedacht. Je gelooft in de PVV? Integendeel, ja, absoluut. Ja, ik heb een beetje verdiept, maar je bent niet zomaar bij de PVV terechtgekomen. Je wordt opgeleid ook zelfs. Ja, zeker. Ja. Kun je iets uit de school van Wilders vertellen, hoe dat gaat? Ja, goed. Een vriend van mij, dat is Lucas Hartong, die zit op dit moment in het Europarlement. Die zat al bij de PVV. En die heeft gezegd van ze zoeken mensen voor de Provinciale Staten. Is niks voor jou. Ja, dat is het moment waarop ik gesolliciteerd heb en in een klasje terecht ben gekomen. Een fameus klasje van de PVV. En waar was dat klasje dan? Ons klasje althans, want het verschilde per provincie, was in het Tweede Kamergebouw. Een van de zaaltjes van het Tweede Kamergebouw. Daar werden opgeleid door Sietse Fritsma en Harm Beertema. Dus... En Wilders, liet hij zich ook zien in het klasje? Nee, niet. Nee. Nee? Nee. Wanneer liet hij zich wel zien bij jou? Nou, ik meer bij hem. De eerste vijf op de lijst hebben een gesprek gehad met Geert Wilders. En hoe ging dat gesprek? Nou, dat was hartstikke leuk. Het heeft ruim een uur geduurd. Het was heel relaxed. Het is een ontzettend aardige man. We hebben over van alles gesproken. En daarna is de lijst samengesteld. Ja. Wat vroeg hij vooral? Nou ja, goed, een van de voor de hand liggende vragen is natuurlijk van, ben je het met het programma van de PVV eens? Want dat is natuurlijk het basisprincipe. Nou, en als je het niet mee eens bent op bepaalde punten, wat dan? Ja, als het op essentiële punten was geweest, dan is het denk ik niet zo goed om met elkaar in zee te gaan. Nee. Had je na dat gesprek een heel goed gevoel? Of? Ja, ik had een heel goed gevoel. Ik vond het ontzettend leuk. Het was de eerste keer dat ik hem live tegenkwam. En de man heeft op mij een vreselijk goede indruk achtergelaten. Ja. Hoe was die setting daar? Met heel veel beveiligers eromheen of waren die er niet bij? Daar kan ik niks over zeggen. Beveiliging bij de PVV is een... dat is de afspraak die we gemaakt hebben, dat niemand iets over de beveiliging zegt. Maar moeten mensen van de PVV altijd hun mond houden om over dingen... Nee, maar wel als het over de beveiliging gaat. En ik denk dat het ook redelijk voor de hand ligt dat zo is. En namen mensen het je ook kwalijk dat je naar de PVV toe ging?
Nee, eigenlijk niet. In Hardingsveld waren er zelfs mensen die nog nooit wat tegen mij gezegd hadden. En die begonnen hele verhalen en die waren hartstikke enthousiast en kennelijk ook heel gelukkig dat ik bij de PVV terecht was gekomen. Ja, dat waren stille dus PVV-stemmers. Ja, eigenlijk wel ja. Mensen die heel ontevreden waren, of zijn nog steeds, met hoe het ging. Die lieten dat voor het eerst merken. Die zagen ineens een Hardingsvelder. En die Hardingsvelder die deed wat met de PVV. Nou, dat is gelijk een aanspreekpunt natuurlijk. Ja. Wat voor gevolgen heeft het nou privé voor je? Heb je gepantserd glas in je huis zitten? Of... Wel, nee. Nee, absoluut niet. Kun je daar eigenlijk... wat over zeggen? Ja, eigenlijk privé is er geen enkel gevolg. Nee. We hadden daar best rekening mee gehouden. Je hoorde verhalen uit Friesland van bekladde huizen enzovoort. Dat is natuurlijk niet leuk. Nee. Maar hier is niks gebeurd. Denk je dat er ook een zekere meer acceptatie is gekomen van de PVV? Na verloop van tijd? Ja, ik denk het wel. En ik denk dat ik daar zelf ook wel aan bijgedragen heb. Ik ben een gewone sterveling uit Hardingsveld Giessendam. Zit bij de PVV. En ja, dat is natuurlijk ergens ook een promotie voor die partij. Ja. Ik ben aanspreekbaar en een normaal mens. Men kent mij. Dus ja. Ja, zo werkt dat natuurlijk. Is het zo dat er meer geaccepteerd wordt dat openlijk voor de mening wordt uitgekomen? Terwijl het eerst de behoudende politiek wat meer afstand had? Ja, ik denk dat dat eigenlijk al ontstaan is in de tijd van de LPF. Op dat moment kon er eigenlijk al meer gezegd worden dan in de periode daarvoor. Maar de PVV draagt daar ook zeker toe bij, denk ik. Ja. Is het wel zo dat de PVV in de Staten met een schuin oog wordt aangekeken? Nee, helemaal niet. Integendeel, we werken heel goed samen met de andere partijen. En de andere partijen uiteraard ook met ons. En in de eerste vergadering was het al zo dat er 2 van de 3 moties die wij indienden werden aangenomen. Dus wat willen we nog meer? Wat doe je precies voor de PVV? Ik ben secretaris van de Statenfractie. Buiten dat ben ik voorzitter van de Statencommissie Verkeer en Milieu. Ik zit in de commissie tot onderzoek van de geloofsbrieven. Ik zit in het presidium. Dus het zijn de taken die wat minder in het oog lopen. Ja. Je gaat dus regelmatig naar Den Haag toe. Hoe moet ik me dat voorstellen? Hoe ziet zo'n werkweek eruit? Nou ja, het is geen werkweek, het is een deeltijdbaan. Meestal zit ik er maandagmiddag en maandagavond. En de hele woensdag en soms ook woensdagavond. Ja. En buiten dat doe ik uiteraard thuis het nodige. Onder andere zaterdagochtend, dan zet ik de stukken klaar. Want ik ben ook secretaris van de Staatsfractie, zoals ik aangaf. Dat is mijn werkweek. Maar buiten dat heb ik natuurlijk mijn eigen bedrijf. En dat is hetgene ook waar ik geld mee verdien. En niet met het werk in de Statenfractie. Ja, dat wordt wel een beetje gedacht misschien, maar het is helemaal niet zo. Dat je dus je krijgt een goede vergoeding. Laten we het daarop houden. Ja, maar ja, je bent natuurlijk ook tijd kwijt. En als ik echt geld zou verdienen met die tijd, zou ik onder andere beter een krantenwijk kunnen nemen dan als statenlid werkzaam moeten zijn. Want daarmee verdien je niet echt zoveel geld hoor. Kan het zijn dat je op een gegeven moment ook de Staten ontgroeit? Hele actuele vraag op dit moment natuurlijk. Als de partij zou willen dat ik de Staten ontgroei, dan ontgroei ik de Staten. Het lijkt me een hele leuke uitdaging in ieder geval. En jullie weten op welke manier. Wat bedoel je dan? Als je de Staten ontgroeit, dan zou dat betekenen dat je ergens anders terechtkomt. In de Kamer? Dat zou kunnen. Maar ik denk dat dat een keuze is van de partij en in mindere mate van mijzelf. Er zijn nu weer verkiezingen, 12 september. Klopt, ja. Kom je op de lijst? Er is nog geen lijst, dus ik zou daarover op dit moment geen zinnig woord kunnen zeggen. Zou je dat willen? Wat ik aangeef, als mij dat gevraagd zou worden, dan zou ik er uiteraard even over na moeten denken. Maar ik denk dat ik daarop wel ja zou zeggen. Dus je zou heel graag Tweede Kamerlid willen worden? Dat zijn uw woorden, heet dat dan altijd. Ik zou dat wel leuk vinden, ja. Ja. Waarom trekt dat zo? Nou ja, naarmate je hoger komt, lokale politiek, provinciale politiek, hart en ziel landelijk. Ligt toch bij de politiek? Ja, hart en ziel ligt toch wel bij de politiek. En naarmate je hoger komt in de structuur, zeg maar, kun je meer bereiken. Je hebt meer voor het zeggen. Het gaat over een groter gebied waar jij je mening over kunt geven. En waar jouw mening mede bepalend is, zeg maar, voor wat er in dit land gebeurt. Denk je dat het nog meer energie zal gaan kosten dan nu? Of het echt meer energie zou gaan kosten, weet ik niet. Maar ik zou wel met mijn huidige bedrijf moeten gaan stoppen, omdat Tweede Kamerlid wel een fulltime baan is. Ja. Dus in zoverre ja. Het zijn keuzes die je moet maken. Het zijn keuzes. Maar ik ben op dit moment 58. Ik heb natuurlijk al heel lang gewerkt en ik wil ook best wel weer wat anders dan mijn huidige bedrijf of mijn huidige werk. Dus ik zou het helemaal niet verkeerd vinden om die keuze te maken.
Maar Harningsveld-Giessendam, blijf je dan wel trouw? Ja, als of ik... Of trekt dat Rotterdamse weer een beetje? Nee, een stad trekt mij überhaupt niet. En Rotterdam ook zeker niet. Nee, ik zou hier absoluut blijven wonen. Ik ben Hardingsvelder en ik blijf Hardingsvelder. Ja, je bent ook heel actief in het verenigingsleven. Dat begon al in de jaren 80 als secretaris van de personeelsvereniging. Van Bosch & Kalis. Ja, van Bosch & Kalis. De Koninklijke Personeelsvereniging de Moddergeuzen was dat. Moest er even over nadenken, want het is een tijd terug natuurlijk. Ah, toen was de naam, voetbaggeraars. Ja, best wel ja. En eigenlijk was dat de eerste keer dat ik in een bestuur terecht kwam. Ik werd ook nog secretaris. Kennelijk is secretaris toch wel een functie die iedere keer bij mij terugkomt. Geen idee waarom. En ja, dat was vreselijk leuk. Het organiseren ook van feesten. Met allerlei mensen praten om optredens te organiseren. Onder andere van Bassie en Adriaan, dat soort lui. En ome Willem, kan ik me ook nog herinneren. Bij het Sinterklaasfeest uiteraard was dat. Ja, het was een gigantisch succes. Ja, voorzitter van de sportvereniging ben je geweest. Ja. Je bent voorzitter van de gemeenschapsraad geweest. De openbare scholen tussen 2001 en 2004. Maar ook voorzitter van de gemeenschappelijke medezeggenschapsraad openbare basisscholen. Klopt. Ook nog 2 jaar. Secretaris van de afdeling Humanitas. Ja, ook nog. Waar haal je al die tijd vandaan? Ik denk dat je tijd vooral zelf kunt maken. En buiten je normale werk vind ik persoonlijk dat je toch iets anders moet doen. Dus ja, of het tijdverdrijf is, weet ik niet. Ik denk het niet. Ik wil me gewoon inzetten voor de maatschappij. En ik vind het gewoon ook leuk om te doen. Ja. En op dat moment zoek je dat soort dingen. Dat zoek je ook echt. Dat roep je over jezelf af, zeg maar, opzettelijk. Ja, Henk, je hebt als hobby tuinieren. Nou heb ik een beetje om me heen gekeken. Ja. Maar ik constateer alleen maar een soort weiland om je huis heen. Nou ja, ik zie dat de camera gericht is op een van de mooiste stukjes van onze tuin. En ik hoop dat de camera op dit moment niet draait. De rest moet nog in cultuur gebracht worden, ja. Dat klopt. Ja, het is hobby, maar het is ook een vrij grote tuin. Ja, je hebt ook een grote schuur hier staan die ik... aanvankelijk niet als huis zag, maar het bleek inderdaad toch een huis te zijn. Het is een huis en daar hebben zelfs mensen gewoond tot 1998. Dus dat is nog relatief kort geleden, 14 jaar geleden. Maar die staat helemaal op instorten, zeg maar. Hè? Ja, de keuken is inmiddels open. En dan bedoel ik ook werkelijk een directe verbinding met de buitenlucht. Ja, extreme vorm van een open keuken natuurlijk. Het huis gaat gesloopt worden. Ja, ja. En er komt er nog een stuk tuin bij. En zal ik proberen om ook dat deel in de cultuur te brengen. En een stuk van de tuin wat nu niet ingericht is, is niet ingericht vanwege het huis, vanwege het feit dat het huis nog moet worden gesloopt. Maar tuinieren is echt je hobby. Dus hebben we het over... Ja, ik proef het ongeloof. Bomen, perenbomen die hebt staan in je tuin. Ja, ik proef het ongeloof. Maar inderdaad, tuinieren is mijn hobby. Alleen ik heb eigenlijk zoveel hobby's en werkzaamheden dat ik meestal alleen maar op zaterdagmiddag aan de tuin toekom. Ja. Zoals mijn vrouw dan altijd zegt, tussen 2 en 5. En dat irriteert me weer, dus ik probeer het dan eerder te doen. Een andere hobby is fotograferen? Andere hobby is fotograferen, ja. Maar een nog andere hobby is filosofie. Filosofie, ja. Nou, dat strekt zich uit tot het lezen van boeken daarover. Maar ook met daartoe geschikte personen filosofische discussies opzetten. En eigenlijk denk ik dat een iets als politiek ook wel in het verlengde van filosofie ligt. Je moet vooruitdenken bij politiek als het goed is. Ja, dat is natuurlijk ook een beetje een filosofisch proces. Ja, ik ken jou al een aantal jaren en ik heb nooit gedacht dat jij zo'n filosoof was. Dan hebben wij op de verkeerde momenten gepraat en dan moeten wij misschien toch wat filosofische discussies opzetten. Dus ik nodig je graag uit wat dat betreft. We gaan eens even kijken bij wat andere hobby's. Ja. Want ook aquariumvissen is je hobby. Nou, aquariumvissen en niet aquariumvissen. Want ik hang er niet met een hengeltje in of zo natuurlijk. Nee, dat begrijp ik. Ja, okay. Maar vissen in een aquarium en dan specifiek soort vissen vind je mooi? Nou ja, goed, zoetwatervissen. Omdat dat makkelijker te doen is dan zeewater. En ja, ik vind het heel leuk, want ik doe zelfs mee met wedstrijden. Dus... Dan komt er een keurmeester, die komt je aquarium keuren. En dan kun je daar dingen als een beker en zo mee verdienen. Maar het is leuk, want je krijgt ook adviezen. Ja, hij komt niet alleen keuren. Het is een leuke hobby. Hij komt niet alleen keuren of het aquarium lekt, maar hij komt ook keuren of... Hij komt ook keuren of het aquarium lekt en dat levert minpunten op. Maar hij kijkt naar hoe het ingericht is uiteraard, hoe gezond de vissen zijn, hoe gezond de planten zijn, hoe de techniek is, of dat niet gevaarlijk is. Ja. Dat soort dingen, zeg maar. Doe je dat al jaren of niet? Ja, ik had als kind al aquarium, maar op een gegeven ogenblik, we zijn een aantal keer verhuisd, kon het aquarium niet meer mee. Dat was te groot en dat was gewoon niet te doen.
Toen ben ik in, ik denk 1996 weer met een aquarium begonnen, omdat dat ook wel in het huis goed stond, zeg maar. En ja, ergens kroop het toch weer, dat bloed, weet je wel, van het aquarium. En kwam er eentje terug. En ja, ik heb hem nog steeds. Past het lid zijn van een schietvereniging bij een lid van een statenlid van de PVV? Er zijn of zelfs moet ik dat verband helemaal niet trekken? Nou ja, goed, schieten is een gewone hobby. En wat dat betreft is het een heel ontspannende hobby, omdat je echt moet concentreren op hoe jij schiet. Doe je dat niet, ben je dus afgeleid, denk je te veel aan je werk en dat soort dingen, weet je wel, dan schiet je heel slecht. Dus het is puur ontspannen. En schieten heeft soms bij mensen een slechte naam. Maar het is een hobby die door heel veel mensen wordt bedreven. En gewoon heel relaxed is. Hoe belangrijk is je vrouw? Heel belangrijk. Onder andere daar waar ze mij steunt in de keuzes die ik in mijn leven heb gemaakt. En daarvan is het eigen bedrijf er eentje. Is de politiek er eentje. Ja, dat is heel belangrijk. Je moet je gesteund voelen door je thuisbasis. We zijn inmiddels een beetje in een statement terechtgekomen. Mm-hmm. Daar mag u op reageren. Ja. Rotterdam? Ja, een stad waar ik opgegroeid ben. Waar ik het op dat moment best naar mijn zin heb gehad. Maar waar ik toch, denk ik, nooit meer terugkom. In ieder geval wel als bezoeker, maar niet als bewoner. Want Rotterdam is Rotterdam niet meer. Nou ja, goed. Een stad trekt mij in zijn algemeenheid niet zo. En ik vind dat Rotterdam toch wel voor een deel mijn Rotterdam niet meer is. En ook redelijk is verpauperd. Zeker als het om sommige wijken gaat. Ben je teleurgesteld erin eigenlijk? Dat de stad zo veranderd is? Eigenlijk wel. Maar dat geldt natuurlijk niet alleen voor Rotterdam. Dat zie je in meer steden. Dat zie je ook in steden als Amsterdam, in Utrecht, in Eindhoven. Noem maar een grote stad op. En dat is daar wel zo. Ja, door het statenlidmaatschap van de PVV kom je natuurlijk ook in verschillende plaatsen voor werkbezoeken en dergelijke. Ja, klopt. Ja. Zie je dan dat er toch veel mis is? Dat er veel veranderd moet worden? Ja, maar wat er binnen een stad mis is, dat moet natuurlijk niet in eerste instantie door de staten opgelost worden, maar door de plaats zelf. En alleen als het erg misgaat in zo'n plaats, dan is het aan de staten om daarop in te grijpen. Maar dat is dan vooral echt financieel en dat soort dingen. Ja. Maar er is een hoop mis, ja. Ja. Wat kan er verbeteren? Nou ja, een stad. Leefbaarheid? De leefbaarheid. Een stad is over het algemeen een vrij vuile plaats. Leefbaarheid is er over het algemeen betrekkelijk laag. Je ziet de niet-menging van culturen. Een stad is toch niet meer de plaats waar je op dit moment naar mijn idee moet zijn. Er moet veel veranderen, ja. Nou, we zitten hier in het zonnetje in Haddingsveld-Giessendam. Heerlijk. Haddingsveld-Giessendam. Mm-hmm. Mag je breken? Ja. Wat we natuurlijk recent gezien hebben, dat is het verdwijnen van de burgemeester. Maar ik denk dat het topje van de ijsberg is. In Haddingsveld-Giessendam is ontzettend veel mis. Binnen het gemeentehuis, de cultuur deugt niet. Dat heeft hij nog nooit gedaan. Bij de ambtenaren leeft heel veel angst als het gaat om hun baan, om het durven zeggen van dingen. Het college heeft daar heel veel macht. En ik denk dat die macht die uitgeoefend wordt door het college en door dat blok van ChristenUnie SGP niet in het voordeel is van Haddingsveld-Giessendam. Maar dat zie je niet alleen in Haddingsveld, dat zie je bijvoorbeeld ook in Sliedrecht. Daar zie je diezelfde cultuur, diezelfde historie en ja, dezelfde status als het gaat om de huidige tijd eigenlijk. Nou lijkt er wel op dat dit soort partijen heel lang aan de macht tussen haakjes blijven. Ja. Ze kunnen heel lang, nog jaren, dit blok vormen. Ja, klopt ja. Dus wat dat betreft, ik denk er heel vaak over na hoe je dat zou moeten doorbreken. Een fusie met Sliedrecht zou dat niet doorbreken. Dat is in feite een continuering, een voortzetting van hoe het nu in Sliedrecht in Haddingsveld gaat. Maar ja, hoe je dat moet doorbreken, ik denk dat de bevolking dat toch op een gegeven ogenblik zelf wel zou moeten doen. Dus het zal vanuit de kiezers moeten zijn dat zoiets verdwijnt. Maar gezien de basis van al vele tientallen jaren, mm-hmm, lijkt dat niet heel logisch. Nee. Niet op korte termijn in ieder geval. Nee. Ik denk dat het nog een proces is wat ja, misschien wel 10, misschien wel 20 jaar duurt. Het gaat heel geleidelijk. Is er een leven zonder de politiek? Oei, dat is wel een van de moeilijkste vragen. Ja goed, als de politiek op zou houden, en dat hoeft niet mijn vrijwillige keuze te zijn natuurlijk, want ik ben gekozen volksvertegenwoordiger en als men mij niet meer kiest, dan is het over. Ja, ik denk dat ik dan iets anders zou gaan zoeken. Ik denk dat ik dan weer in de verenigingen terecht zou komen.
In ieder geval iets maatschappelijks. Want ik wil iets maatschappelijks blijven doen. Dus ik wil me hoe dan ook inzetten. Je hebt geen geraniums, hè? Nee, en als ik ze had, dan denk ik dat ik ze buiten zou zetten. Om er misschien daarachter te gaan zitten. Maar niet in het kozijn. Want ik pijns er niet over. En ik pijns daar heel lang niet over, voorlopig, om achter de geraniums te gaan zitten. Ja. Want stilzitten, daar kun je niet. Nee, ik kan best eens een paar uur tv kijken in de week. Maar daarna ben ik dat zat. En ik zit ook niet lang stil. Dus ik moet iets doen. Dankjewel voor het gesprek. Heel graag gedaan. Ik sprak met Henk de Vree uit Harringsveld Giessendam. Hij is ondernemer in de automatisering en lid van de PVV-statenfractie in de provincie Zuid-Holland. Dit was voor vandaag. Tot de volgende keer.